voorzichtig zijn. Zou die al droog zijn? Toen even veunen. Ja, dat weet ik niet of je kan veunen op een geliplate. Ik denk dat je die geliplate naar de hand. Ja, daar was iets mee geloof ik. Geliplate en veunen. Maar volgens mij wel. Ik ga het gewoon doen. Ik ga het gewoon doen. Goed. Nee, dat is helemaal niks. Nu gaan we Dan laat ik het eens uit. En dan gaan we thuis vieren met hapjes en zo. En ze snapt het wel. En juf gaat haar bellen. Juf gaat haar bellen. Ja? Ze krijgt een pakketje van... Oké. Heb ik nog papier liggen? Moet je dat even doen? Oh, ja. Dit is op zo'n velletje. Het moet een dun laagje zijn, hè? Nou, te dik? Zo, nog een beetje. Hij moet ook helemaal bedekt zijn. En dan laten drogen of wat? Nou nee, eerst moet je het laagje erop leggen. Moet ik zo met jouw papier? Ja. Nee, dat is dan een papier. En dan zacht overheen wrijven. Het is wel leuk met die bladeren. Het is hartstikke leuk met je bladeren. Bladeren. Zo fijn. Bladeren, ja, bladeren. Ik ga even blijven hard. Gaat niet zo hard. Ja, dan zit er weer een ander been gedrukt, hè? Wat denk je ervan? Nou nee, moet je een tijdje wachten. God. Meer wrijven? Ja, Ja. ik heb al heel erg lang gegeven. Ja. Dan zit ik te bedenken, wat zit er nou in die doos? Nou, het lijkt een soort schilderij of zo. Ja, paspartouts denk ik. Maar die heb ik zo besteld. Oh, nou ja, misschien zitten ze naast elkaar. Ja, dat zou kunnen. Ja, dan moet je even wachten. Dat kan ik niet. Ja, even wachten. Maar Ik heb het gemeen. ja, dit kan. Heel voorzichtig. Ik zal nog even laten zitten. Zo, oké. Kom eens even schoonmaken. Het is bijna 3 uur. Hoe laat is jouw werkdag afgelopen? 4 uur. Oké, dan Maar jij mag hier naar huis hoor. moet je dat schoonmaken. Ja. Je bent altijd heel consequent mee. Nee hoor, helemaal niet. Het is soms ook wel eens half 6. Ja, nee, maar ik snap het wel, omdat je hier dicht bent, dat je dan het wat verder doorvoert. Als Stijl maar een leuke dag heeft en zich jarig voelt. Daar gaat het om, want je bent Zondag bedoel je? ja, behalve zakenvrouw ben je ook een man. Laten gaat hapjes halen en zo. Het is echt een stap voor de verjaardag. Oké. Dat wou ze heel graag. Ja? Oh, die kinderen dat nog step. Kan ze heel goed, dus ze kan niet zo goed fietsen. Oh, is hij dan een fiets? Ja. Maar we fietsen ook niet zoveel met haar. Een cc-deeltjes toch? Maar die hebben we net afgehaald. Maar ze wou dat eraf hebben. Ja, die oefenen. Hij pakt er nog niet. Kijk, hier zit hij. Nee, maar dat is het. Weet je wat dat is? Hij had nog iets. Kijk, hij pakt hem nog. Hij laat hem nog. Ja, nee, goed. Ja. Dat is wel leuk. Dat is wel heel apart. Vind je niet? Zo kunstzinnig in ieder geval. Dit is kunstzinnig. Ja, dit is eigenlijk een druktechniek.